Ja, ze staan hier klaar voor u. Onze mini-Dansmariekes. En ik denk, wat is nu niet een betere manier om te starten deze jeugdzitting dan met dansen van onze mini-Dansmariekes. Dus dames en heren, geef ze een heel groot applaus. De mini-Dansmariekes van de Kronkelegen. Ja, dat is toch te gek, hè? Ik denk dat dat applaus in die zaal echt wel een heel stuk harder kent voor onze mini-Dansmariekes. Dames, volgens mij heb ik cadeaus, of niet? Dan wil ik onze ceremoniemeester van vandaag, oud-jeugdprins Dien de Eerste, wil ik vragen. Begeleid de dames fijn met naar achter en dan kunnen ze lekker uit gaan drinken. De mini-Dansmariekes. Met een debuutmarkt, alsjeblieft.